Een vleugje nostalgie in een borrelglaasje, dat is kruidenbitter Els La Vera. Het drankje is niet meer zo populair als het ooit was. En daarom proberen vrijwilligers van het Els Museum het nieuw leven in te blazen en vooral jongeren ermee kennis te laten maken. De 79-jarige Piet Zangers is een van de laatste nog levende leden van de familie achter het ooit zo populaire drankje, het Elske. Tot 1980 stond zijn oom aan het roer van de destilleerderij, die later werd overgenomen door Heineken. Sindsdien verdween het Elske langzaam uit beeld en uit het glas. De meesten weten nog niet eens wat Els is. En om dat nu weer erin te krijgen, dat denk ik dat het niet meer lukt. Voor de jongere mensen is Els nog iets wat te ontdekken valt. En wat we ook wel de jongere generatie gunnen om mee kennis te maken. Omdat wij vinden van het Els Museum dat de Limburgse koffie, het Elske, net zo'n ambassadeur is als de Limburgse vlaai. De jeugd die gaat anders uit, gaat anders drinken. En daar is het Els helaas een stukje de dupe van geworden. Ter ere van het 25-jarig jubileum van het Els Museum staan de komende weken een workshop, proeverij en zelfs een heuse high tea op het programma. De vrijwilligers richten hun pijlen vooral op jongere generaties. Zou een alcoholvrij Elske misschien de sleutel tot succes kunnen zijn? Daar is over nagedacht, maar het is nog niet zo eenvoudig om dat drankje te maken en dan wel de smaak heel goed te behouden. Ik denk dat de alcohol net datgene in de Els deed wat met de kruiden uiteraard. Wat de Els interessant vond om te drinken. Dus alcoholvrij. Nou nee, ik zie dat niet zitten. Dan haalt ze eigenlijk de ziel uit het Elske. Wat zeg je vooral? Een compliment naar de beide dames die dit hebben opgepakt. En die hebben gezorgd dat dit kan blijven bestaan. Daar doe ik mijn petje diep voor af. Ik ben nog niet zo heel lang in het bestuur. Maar ik probeer wel om een steentje bij te dragen dat het toch in de historie strak blijft bestaan. En dat ook een aantal verhalen blijven bestaan.